Die mensen kregen van zo'n Victoria Wees. Met dat knopje. Die mensen kregen een Victoria Wees. Dat kruip, hè? Wat zeg je nou? Ik zei maar, hij gaat me zo wijs, die mensen is een Victoria Wees. Ja. Is je blij jullie hier? Blij jullie in Victoria Wees? Ons blij is zo. Oké, kom eens vat hier samen. Kom staan hier. Ons drie. Ons drie. Ik moet hier langer zitten. Dat zeg je maar je lippen, man. Oeh. Hey, these girls are so happy to be on the camera. Kijk, dit is mooi, man. This one's getting fresh here with me too. Oké. Ik ga een beetje aanstappen en good luck. Wat is je boodschap voor die dag? Even happy day. Happy day. 4 November. December, I think it's see the you. 5th. Is het niet 5th, niet? Ja, het is 5 dagen. Kai Fox. Kai Fox. Oké, bye bye. Bye. Bye bye.